Trek so sterk nog. Skak mo ka skates. Mo ka straight. Anar guys, ya opera ka. Oh. Hei, kamala kan. Ya ragal tu. Bala opera. Hierzo. Van Geval het zijn niet. Dat was het. Ik trek hem weer uit. Ja, net zo. Trek. Los. Get up. Wat? Wacht, ik ga me niet los. Balik, jom, druk zijn kop plat, Ries. Balik, druk zijn kop plat. Nee, druk zijn kop plat. Trap op zijn kop. Nee, hij staat net zo. Zet gewoon dicht. Oh, Trap op zijn kop, Balik. Hoor je? op zijn kop en dan kan doortrap. Nee, ik wil hem niet doodmaken. Ik wil net zijn kop Ja, plat dat is trappen, dat fucking ik zijn kop kan vangen met mijn hand. Waar is hij pauw? Breng mij pauw, trek hem mee. Nee.